De dienst was uitgevoerd alsof het Percy's laatste show was. Door de hele kerk waren bloemen in zijn favoriete kleur opgesteld. Rozenblaadjes sierden de grond. Op de kist lag een soort mantel bedekt met beige bloemen. Zijn initialen en een foto stonden bovenop. Toen de kist met het lichaam van Percy de kerk werd binnengedragen, zong een koor het nummer We Will Remember. Dit lied is speciaal voor de modeontwerper samengesteld door Arubaanse vrienden. We will remember him. Vooral voor de naaste familie van Percy was het erg emotioneel. Het was heel moeilijk voor de familie. Een van de zussen van Percy die viel flauw. Bij de dienst was ook Geert Hoes aanwezig. Hij was goed bevriend met Percy. Bij het verlaten van de kerk strooiden aanwezigen blaadjes over de kist van de modeontwerper, waarbij iedereen zichtbaar geëmotioneerd was. Uiteindelijk is Percy naar begraafplaats Sabana Bassora gebracht, alwaar hij zijn laatste rustplaats heeft gekregen.